In deze video vertelt Azarkan hoe het kabinet de mensen met een laag inkomen in de steek liet. Voorzitter, het is bijzonder dat mevrouw Hermans spreekt over vertrouwen. Het was de partij, de VVD, die in 2012 de fraudewet bedacht. En die fraudewet die pakte mensen ongelooflijk hard aan voor het minst kleine wat er gebeurde. Een simpele overtreding van de inlichtingenplicht leidde tot de ongekende fraudejacht. Dat is de kern geweest van waarom al die toeslagenouders nu in de knel zitten. Dat is het beleid van de VVD. Dat is het beleid onder deze minister. Dat daar vervolgens mensen allerlei systematieken zijn gaan verzinnen om met name de meest kwetsbaren, de alleenstaande vrouwen, die het al moeilijk hadden, mensen met een laag inkomen, die zijn opgejaagd. En mijn punt is, dat heeft ertoe geleid dat deze ouders tot op de dag van vandaag nog last hebben van die discriminatie en die keiharde aanpak. En u zou zich dat moeten aantrekken, mevrouw Hermans. Dank u wel. Ben je het met Azarkan eens? Laat ons weten in de comments.